waarom leggen jullie het bijltje erbij neer? Het nieuwe tuinpad ziet er erg smurfig uit, knutsel. Ja, iedere smurf is vandaag goed aan de smurf, grote smurf. Hou, klungel! Ik bedoel bijna iedere smurf. Klungel, ga zo door, zeg. Oké, potige. Oh. Klungel, waarom ga je niet wat steen uithakken? Dan doen wij het hamerenwerk wel. Ik wed, grote smurf, dat ik in een smurf terug ben met een heleboel stenen. Geen stenen hier, geen stenen daar en ook geen stenen daar ginds. En ook geen stenen hier binnen natuurlijk. Hier zijn een heleboel stenen. Ze zien er vreemd uit, maar het zal wel goed zijn. Wat is het toch vernederend? De hele dag op smurfenjacht geweest en geen enkel lelijk blauw smurfje gevangen. Dus het is weer eens bonen en stinkdiersoep vanavond. Ajakiba! Kunnen we maar eens één keer geluk hebben voor de verandering? Wat is dat? Alibi, Olivia, Olivia, Azrael, het is een diamant! En er is hier nog één, en nog één, en nog één! Iemand zal ze wel verloren hebben. Dat betekent dat er nog meer zijn. Kom, Azrael, kom nou toch. Dit is onze geluksdag. Oh ja, dat zal wel. Oh, hey smurfen. Ik heb een heleboel stenen voor jullie. Wat voor stenen zijn dat nou? Ze zijn zo bleek. Zijn ze soms bijgeval ziek? Nou zeg, een steen is een steen is een steen, nietwaar? Laat mij maar eens proberen. In 100 stukjes. Oh, klungel, deze stenen zijn niks waard. Ja, smurf ze terug waar je ze gevonden hebt en breng ons goede stenen. Oh, ik zal ook eens een keer iets goed doen. Verdraaid, nergens een spoor van diamanten waar dan ook, Azrael. Ja, ik weet het wel. Ah! Azrael, kijk hier mee beneden. Diamanten vallen niet uit de hemel. Een smurf. Zij hebben de diamanten. Ik heb je. Help, help. Grote smurf, help. Help, help, grote smurf, help. Alle smurfen, klungel is in moeilijkheden. Vlucht naar het bos. Wel, wel, smurf. Ben je edelstenen verloren, hè? Wat voor edelstenen? Ik gooi er gewoon een paar oude stenen weg. Oude stenen? Zeg een smurfje. Zijn er nog meer oude stenen? Natuurlijk. Een heleboel. Daar ginds. In jullie dorp, ja? Mij niet in het dorp. Sta niet tegen me te liegen, jij kleine... Gargamel! Laat los die smurf. Nog meer smurfen, Azrael, pak ze! Klaar smurfen en vuur! Ach, jullie ellendelingen! Wacht daar, en hier, en daar, en hier! Hoe gooi ik al die diamanten weg? Hier, au, waar zijn ze nou naartoe? Waar zijn ze nou naartoe? Ik moet die diamanten hebben en ik zal ze krijgen, ook die diamanten. Ja, de smurfen zullen ze met liefde aan me geven, voor ik met ze afreken. Onthoud goed, mopper. Grote smurf heeft heel veel stenen nodig, dus kijk goed uit je ogen en klaag dus niet steen en been. Dat was een grapje. Ik hou niet van grapjes. Nou! Maar van valstrikken hou ik helemaal niet. Daarom zegt grote smurf vaak altijd goed kijken waar je loopt en je ogen goed... Nou! Help! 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 Gargamel! Jullie hoeven niet bang te zijn. Het spijt me werkelijk verschrikkelijk. Oh ja? Oh ja?
Oh ja, oh ja. Ik dacht dat ik al die gemene valstrikken weggehaald had. Jullie arme kleine smurfjes zouden je nog bezeren. Dadaag, veel plezier. Ja, ik krijg nog uitslag van die ziekelijke vriendelijkheid. Ja, ja, ja. Kom, Azrael. We moeten ons voorbereiden op onze volgende goede daad. Wat drijft Sand een mooie smurvenval? La, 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 la. Ah. La, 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 la. La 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 la. Oh, help! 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 Gargamel! Ach, ach, jullie arme kleine smurfjes. Oh, wat verschrikkelijk. Wacht, ik red jullie. Oh, Gargamel, je hebt ons leven gered. Oh, waar zijn vrienden anders voor? Maar Gargamel, je bent toch nooit en ten nimmer onze vriend geweest? Ja, je bent altijd een enge tovenaar geweest. Ja, maar ik heb het licht gezien. De dagen van die afschuwelijke gemeenheid zijn nou voorbij. En weten jullie, het voelt zo heerlijk om aardig te zijn. Kom, we gaan naar jullie dorpje en vertellen grote diamant en een grote smurf het goede nieuws. Oh, grote smurf, raad eens wie ons komt opzoeken. Gargamel, Azrael! Geen paniek, ze zijn met ons. We vielen in een kuil, grote smurf, en Gargamel heeft ons gered. Nee, maar net zoals die moppersmurf en mij redden. Ik ben een nieuw mens, grote smurf. Ach, smurfpraatjes. Oh, grote smurf van medelijden. U weet niet hoe eenzaam ik ben geweest. Altijd maar oorlog met jullie kleine lieve smurfjes. En ik heb nooit een vriend. Vrede, broeders. Nog meer smurfpraatjes. Maar grote smurf. Ik vind dat we hem tenminste een kans moeten geven. Heb dank, hippe broeder. Nou, waarom zou ik niet al dat hout eens naar jullie dorpje terugbrengen? Dan kunnen we eens gezellig met elkaar kletsen. Nee, we hebben al genoeg gekletst. Kom mee, smurfen, we gaan er vandoor. Oh, mijn grote smurf. Ik geloof dat hij oprecht is. Tot ziens, Kari. Toedaloo. Als zij mij niet naar die diamanten brengen, dan laat ik wel die diamanten naar mij brengen. Hallo, dag klein vriendje van me. Ja, het spijt me, meneer Gargamel, maar grote smurf zegt dat we niet met u mogen praten. Maar ik wilde alleen maar vragen om mij een kleine dienst te bewijzen van vriend tot vriend. Ja? Ja, ik wilde graag die stenen van je lenen die jullie in je dorp hebben. Oh, natuurlijk. Ik smurf u een hele kruiwagen vol. Echt waar? Oh, dank je. Ik ben zo terug. Ik hoop maar dat hij gauw terug is, want van dat aardig zijn krijg ik jeuk. Oh, meneer Gargamel, ik heb uw stenen. Uitstekend, kom maar hier. Azrael, ik heb het gemaakt. Ik ben rijk, rijk. En om het te vieren mag jij die smurf hebben. Waar zijn ze dan? Laat eens zien, laat eens zien. Wat jij kleine, stomme snotsmurf. Dit zijn, stenen! Maar u zei toch zelf, Laat maar, klungel. Ik ben erachter gekomen waar Gargamel op uit is. Die diamanten die jij gesmurfd hebt. Diamanten? Wat zijn diamanten, grote smurf? Dit. En ze zijn heel veel waard in de grote mensenwereld. Jouw valse vriend maakte misbruik van je vriendelijkheid. Oh. Kom, smurfjes van me. Met die tovenaar hebben we niks meer te smurven. Wacht! Dan mogen jullie die mooie kraal hebben. En je krijgt deze linten er ook nog bij. En een paar gloednieuwe armbanden. Laat maar, Gargamel. Maar grote smurf, een nieuwe spiegel is toch nooit weg? Oh, en ik had zo graag een nieuw lint willen hebben. En die kralen kan ik ook gebruiken. Stil maar, stil maar. We zien elkaar morgen om 11:45 bij de Blauwe Rivier. En als jullie me alle diamanten geven, dan krijg je wat je verdient. Hier zijn alle diamanten, meneer Gargamel. Jij hebt ze gebracht. Ach, mijn kleine schatjes. Prima. En nou de beloning voor jullie. Hè?
Hij is leeg. Nou, niet meer. Dit vermoedde ik al, dus heb ik me voorbereid. Machtige magie, Smurf mijn spel. Bespaar je de moeite, grote Smurf. Nu is het te laat. Machtige magie, Smurf mijn spel. Hoor mij aan en doe het wel. Eindelijk, Azrael. We zijn rijk, rijk, rijk. Daar zou ik me niet zo zeker van zijn, Karkamel. Smurfen, waar zijn mijn diamanten? In die andere zak, dankzij een snelle wisseltovertruc. Oh, wow! Oh, grote Smurf, het spijt ons dat we wel naar Karkamel luisterden en niet naar u. Maar hij leek echt aardig eventjes. Nou, dat bewijst alleen maar dat er mensen zijn die je niet kunt vertrouwen. Wat ze ook tegen je zeggen. Wat u zegt, grote Smurf. Met andere woorden, Smurf nooit snoepjes van vreemde of vreemde tovenaars. Of zoals ik altijd zeg, let op tovenaars in schaapskleren.